Dit is Curaçao Spreekt, vandaag in het Nederlands, op deze 7 september 2019. Weet je nog, meneer Knippa, ik zei een keer tegen jou, volgende keer als ik bel, gaan er dingen gebeuren en de dingen zijn gebeurd. Een dag later hoorde ik een bekende stem jou vragen dat ze privé wil praten met jou. En de volgende dag toen ik wou bellen, ik mocht niet meer spreken. Maar niemand kan mijn mond snoeren, oké? Ik heb het zelf beloofd, ik ga hier gewoon niet meer door. Jullie doen wat jullie willen. Juni Jozef, waar ben je? Wat is gebeurd? Ik hoor je niet meer. Je bent niet meer online. Jij bent misschien de enige verslaggever, journalist, die zou gewoon zeggen op de radio en de ether, wanneer hij erachter komt dat de aarde plat is, jij zou het zeggen. Maar wat is er met jou gebeurd, jongen? Waar ben je? Om te beginnen 600 kilo verdwenen van het politiebureau. Curaçao Willemstad. Zo ziet 600 kilo eruit. Hoe kan dit gebeuren? Niemand heeft iets gezien van de politiebureau. Hallo. Hallo. Minister Ruttenaat, of Rutte en Ruggenaat. Waar zijn jullie mee bezig? Jullie zouden al lang een avondklok moeten houden. Ik word ondersteund door ILA, Narescondie, niks verborgen. Want ik verberg niks. Het was een zware week. Om te beginnen, op jouw radio, meneer Knippa, iemand waar ik heel veel kritiek op had, altijd ook heeft bewezen vandaag, deze week, met de zaak van Susan Camelia Reumer. Dat wij ook toch wel dezelfde kant kunnen kijken. Dat alle mensen toch wel op dezelfde kant kunnen zijn en gewoon normaal kunnen beredeneren. Ik wil de hemelse Vader danken en de hemelen voor de mensen die wakker zijn geworden. En hun vragen om alsjeblieft door te gaan. Stop niet, iedereen moet dit weten. Ik deed heel vaak, bij het begin van het nieuwe schooljaar belde ik en ik vroeg aan de leraar en de leraressen om te vertellen bij aardrijkskunde en evolutie om erbij te zeggen dat het een theorie is. Nu, nieuwe politieke partij in SP, Kem. Maak dit ook een van jullie actieplannen. Laat het alle leraren en leraressen moeten tekenen dat wanneer ze die les geven, dat het een theorie is. Een theorie die nooit is bewezen. Wij zitten niet op een ronddraaiende aardbol in space. En wij zijn niet afkomstig van apen. Een nadrukkelijke vraag voor meneer de spreekwoordelijke of ministerie van Justitie. Jullie moeten gaan naar televisie direct, vragen voor de beelden wanneer Centro Pro Arte in vuur en vlam stond. Ja, de beelden live toen Centro Pro Arte vuur en vlam stond. De interview die mevrouw in studio deed met de heer Sparren, luister goed wat zijn woorden waren. Ik wil niemand beschuldigen van niks, maar ik bedoel, daar is genoeg bewijs. En voor mevrouw mevrouw Susan Camelia Reumer, ik kon wel een video maken alleen maar besteed aan jou. Want
het begint dan met die manier hoe je praat. En ik denk, het is natuurlijk ook sarcastisch hoor. Het is helemaal sarcastisch. Dit is het. Een goede sabbat nog, als je van die sabbat niet genieten bent. En dan was het een goede week. Begin niet. Wees goed. Denk goed. Praat goed. Doe goed. En blijf goed zijn in de naam van de Vader en de hemel der hemelen. En vergeet het niet. Hou van je broers. Hou van je zussen. Hou van je hele familie, je vader en je moeder. Hou van je buren. En hou van je vijanden. Dit is Tila. En niks verborgen. Binnenkort kom ik met mijn laatste video. Arnhem Project. Deel 2. Laatste. Wees voorbereid. Het zal inslaan als een bom. Het komt eraan. Een boze man. En niemand kan blijven. Niemand. Aman, halleluja.